Goedenavond en welkom terug. We hebben de belangrijkste zaken van de afgelopen week nog even voor u op een rijtje gezet. Het gaat goed met Goes. De gemeente heeft het afgelopen jaar de meeste inwoners van Zeeland bijgekregen. En ook op economisch gebied gaat het voor de wind. Maar daar wordt het natuurlijk allemaal niet per se mooier van. Goes is booming. Het aantal inwoners groeit harder dan in de rest van Zeeland. En ook het aantal bedrijven nam de laatste 6 jaar enorm toe. Op bedrijventerrein De Poel is dat goed te zien. Fijn voor de economie, maar er zijn ook nadelen. Voor het landschap bijvoorbeeld. Dat merken ze in 's Herabtskerken. Voor ons is het wat meer belastend. Je ziet het meer. Is dat vervelend? Nou, ik kan niet zeggen vervelend, maar het valt goed op. In Goes zie je, net als overal in Nederland, steeds meer van dit soort bedrijfshallen. Het college van Rijksadviseurs en het Planbureau voor de Leefomgeving waarschuwden eind vorig jaar nog voor aantasting van het landschap. Er is ook al een woord voor het neerzetten van grote vierkante bedrijfsgebouwen in het landschap. Verdozing heet dat. En het gebouw achter me maakt wel duidelijk waarom dat zo heet. Maar het is de vraag of die verdozing, ook hier in Goes, nog te stoppen is. Nou ja, dat is niet zo heel erg moeilijk. Het woord verdozing suggereert een beetje alsof die dozen als vanzelf oppoppen. Dat is natuurlijk niet zo. Wil je zo'n loods of bedrijfsgebouw neerzetten, dan heb je gewoon een vergunning nodig. De gemeente kan zo'n vergunning weigeren als een ontwerp niet past in het landschap. Maar gebeurt dat ook? Nou, dat zijn er echt heel weinig. Ik kan me een keer een heel groot distributiecentra herinneren. En dat vonden wij niet passend op die plaats in Goes. Maar verder hebben wij geen ondernemers hoeven teleur te stellen. We letten op grootte, dus dat betekent breedte en hoogte, of dat in verhouding is. De manier waarop reclames worden aangebracht op het gebouw. En de manier waarop het inderdaad wordt vormgegeven. Werkgelegenheidsgroei wordt vaak genoemd als een belangrijke reden om bedrijventerreinen uit te breiden. Maar dat klopt maar ten dele. Wat we zien bij bedrijventerreinen is over het algemeen, bij nieuwe bedrijventerreinen in ieder geval, dat bestaande bedrijven uit de gemeente of uit de nabije regio daar naartoe verhuizen. Dus eigenlijk creëer je niet heel veel extra werkgelegenheid. Je verplaatst vooral bestaande bedrijven. We zien een aantal soorten bewegingen ontstaan. Het zijn ondernemers die elders vanuit Zeeland naar Goes komen. Het zijn ondernemers die binnen Goes willen uitbreiden, omdat het heel erg goed gaat. En we zien ook starters die een stuk grond kopen en daar een bedrijf op vestigen. Dus we zien verschillende bewegingen. En wat de mogelijke lelijkheid van bedrijfsgebouwen betreft, daar hebben ze in 's Herabtskerken wel een praktische oplossing voor. Nou, een rij bomen aan deze kant van de snelweg, dat zou wel een oplossing zijn. Want dan kun je hier verderop dat zien. Er staan bomen voor en dan valt het beeld weg. Dus dat zou een voorstel zijn van onze kant. Zeeuwse eindexamenkandidaten zijn de beste van Nederland. Dat blijkt uit de eindexamencijfers van DUO. Gemiddeld was het eindcijfer vorig schooljaar in Zeeland een 6,66. En dat is net ietsje hoger dan een 6,6 gemiddeld in Nederland. Binnen Zeeland scoort het Goese Lyceum het beste met gemiddeld een 6,81. De burgemeesterscrisis in Capelle neemt een opmerkelijke wending nu een van de kandidaten uit de school klapt. Lucas Hartong zat jaren voor de PVV in het Europees Parlement. Maar werd na 2 sollicitatiebrieven niet eens uitgenodigd voor een kennismakingsgesprek, vertelt hij. Na 2 rondes en bijna 40 sollicitatiebrieven heeft de kleine gemeente nog steeds geen nieuwe burgemeester. Tot ongenoegen van de inwoners. Ja, onbegrijpelijk. Vind ik echt onbegrijpelijk. Dat is niet best natuurlijk. Nee. Hoe kan het, hè? 39 kandidaten, geen enkele geschikt voor Capelle. Ja, dat lijkt me gewoon heel sterk. Dan vraag ik me af, word je dan wel op kwaliteit gekozen en op de inhoud en wat je uiteindelijk voor je burgerbevolking kan betekenen? Of spelen er hele andere componenten een rol? En ik neig te denken naar het laatste. Wat is er aan de hand in Capelle? Bijna 40 kandidaten, maar geen nieuwe burgemeester. De raadsleden die in de vertrouwenscommissie zitten, laten er weinig over los. Ja, dat dat heel vervelend is en dat het heel naar is, daar kunnen we denk ik allemaal over eens zijn. En het is makkelijk om dingen te roepen als je er niet bij betrokken bent. En het is lastig dat je daar niet op kan reageren als je er wel bij betrokken bent. Lucas Hartong wil er wel over praten. De oud-PVV-europarlementariër heeft 2 keer gesolliciteerd en is 2 keer niet uitgenodigd. Niet eens voor een kennismakingsgesprek met Han Polman. De commissaris van de Koning maakt, net zoals elders, de eerste selectie in de brieven. Dat vind ik ontzettend vreemd. Ik heb hele
prettige gesprekken met commissarissen gehad, waar ook best wel moeilijke vragen aan bod komen. Je moet er tenslotte achter zien te komen of zo'n kandidaat geschikt is voor zo'n burgemeesterspost. Maar dat het hier gewoon niet eens gebeurt, ja, dat is verbijsterend gewoon. Uiteindelijk stelde Polman een lijst met enkele namen samen. Die kandidaten zijn afgewezen door de Vertrouwenscommissie hier in Capelle. Maar het gekke is dat ze niet alleen die kandidaten van de commissaris hebben afgewezen, maar ook niet over zijn gegaan tot het uitnodigen van de andere kandidaten. En dat zou ik toch gedaan hebben als Vertrouwenscommissie. Lijkt me heel voor de hand liggend. De meeste politici van Capelle benadrukken dat er geen sprake is van een crisis. Bleek op de nieuwjaarsreceptie vorige week. Alles draait wel door. Als er crisis is, dan liggen er dingen op zijn gat of dan is er overal ruzie of er gaan dingen fout. Nou, dat is absoluut niet aan de orde. De gemeente wordt bestuurd en dat gaat ook gewoon door. Per 1 maart vertrekt de huidige interim-burgemeester Huub Hieltjes naar Duiven. Er wordt nu druk gezocht naar een tijdelijke burgemeester. Denkt u dat u hier ooit nog eens binnenkomt als burgemeester? Zeg nooit nooit. Misschien een gratis ijsje bij het diner. In ieder geval is er nog de nieuwe kinderburgemeester, Stijn. Een 23-jarige man die verdacht wordt van betrokkenheid bij de overval op festival Griepse in Grijpskerken heeft tienduizenden euro's uitgegeven vlak na het misdrijf. Tijdens een zitting dinsdag in de rechtbank werd het opvallende uitgavenpatroon van de verdachte besproken. De man zou 50.000 euro hebben gehad en dat zou hij uitgegeven hebben aan dure schoenen. Hij sliep 2 weken in het Hilton Hotel in Amsterdam en hij ging op vakantie naar Spanje. De rechtbank vindt dat er voldoende redenen zijn waarom de man in voorarrest moet blijven. In totaal zijn er nu 12 verdachten in deze zaak. Ik ben het Scots, maar ook kotsbeu hier. Het is altijd hetzelfde en het houdt niet op. De omleiding voor de afgesloten Westkade in Sas van Gent zorgt voor gevaarlijke verkeerssituaties, zeggen omwonenden. De omleidingsroute is te smal voor auto's om elkaar te passeren. Met alle gevolgen van dien. Ik denk dat er hier op die manier al een paar honderd spiegels kapot gereden zijn. Banden kapot gereden zijn van mensen die net naast die weg schieten. En dan heb je op de zijkant van uw band heb je natuurlijk een snede of het een of het ander. Daarnaast zit de berm vol met gaten, maar dat heeft de gemeente Assenede proberen te verhelpen. Opnieuw een recordjaar voor de Zeeuws-Gentse fusiehaven North Seaport. Door een groei van 1,5% kwam het aantal aan- en afgevoerde goederen op ruim 71 miljoen ton. Mooie cijfers dus, 2 jaar na de fusie. En toch staan nog niet alle neuzen dezelfde kant op. Zo beklaagt de Vlissingse wethouder John de Jonge zich over het feit dat North Seaport boven de Westerschelde niet eens een kantoor heeft. North Seaport heeft eigenlijk 3 kantoren. Er staat er 1 in Terneuzen, er staat er 1 in Gent en nog 1 tussen in het bestuurscentrum in Sas van Gent. Ze hebben, laat ik zeggen, hier niet echt kantoren staan. Ze hebben nog een soort gemeenschapscentrum, hè, de Mariahoeve bij Nieuwdorp. Ja, maar ze moeten best wel extra inspanningen doen, zeg maar, om ook aandacht te hebben voor deze kant van de Westerschelde. En die oproep doe ik ook constant eigenlijk aan die kant van de Westerschelde. Van vergeet Vlissingen-Oosten niet. In dat hele belangrijke spel inderdaad wat die haven op dit moment Europees aan het spelen is. De Jonge signaleert ook dat op het kantoor van de fusiehaven Nederlandse bestuurders zijn vertrokken die vervangen zijn door Vlamingen. Want er zijn wel een aantal mensen vertrokken op sleutelposities. Even los dat allemaal hele goede redenen. Waarvan het wel belangrijk is om aandacht te houden ook inderdaad voor kennis van die Nederlandse cultuur, voor die Zeeuwse cultuur en structuur. De groeiende overslag laat zien dat Brexit en de handelsoorlog tussen China en de VS minder vat op de havens hebben in Gent en Zeeland dan gedacht. Dus de vaststelling is dat ondanks alle geopolitieke twijfel die er was voor dit jaar, dat onze bedrijven het allemaal samen heel goed hebben gedaan en ons naar nieuwe recordcijfers hebben gestuurd. Dit is het eerste jaar dat Gent en Zeeland echt profiteren van de fusie tot 1 groot havengebied, stelt North Seaport. En dan zie je dat internationale spelers dit havengebied veel meer herkennen en erkennen als een innovatief havengebied en zich hier ook willen komen vestigen. De stijgende overslag komt deels door een groeiend aantal containers in de haven. Daar hebben we ook op ingezet en dat is waar we slagen in ons opzet. Kijk je bijvoorbeeld naar fruit, dan zijn we echt wel een speler aan het worden waar men rekening moet mee houden en waar dat we grote volumes hebben. Als het aan de ChristenUnie in Vlissingen ligt, stelt de gemeente net als Rotterdam een vuurwerkverbod in. En 1 dag in het jaar worden we niet beschermd door onze overheid. Dan mogen ze van alles op ons afschieten en naar ons gooien. Ik hou mijn hart vast dat straks hulpverleners gaan zeggen, ja, wij komen niet meer als er iets aan de hand is.
De burgemeester van Vlissingen sprak zich eerder al uit voor een landelijk vuurwerkverbod. Maar dat gaat volgens de ChristenUnie niet snel genoeg. We willen daar wel op vooruitlopen vast, ook om druk te zetten op de Tweede Kamer, op de regering. Laten wij maar eens het voorbeeld geven in Vlissingen. Ik denk dat dat heel goed is. Als er vanuit Vlissingen eens een teken van daadkracht komt, dat we hiermee instemmen. Van Dalen hoopt dat andere partijen in de raad zich achter zijn partij scharen, zodat de volgende jaarwisseling in Vlissingen een rustige wordt. Het sterkst bezette paardensportevenement van Zeeland verdwijnt. Zeeland Outdoor International in Nieuwe Sint-Joosland, waar dressuurtoppers uit de hele wereld reden, wordt niet meer georganiseerd. Tijdgebrek, zegt de organisatie. Het is te druk met het ruitersportbedrijf om ook nog eens zo'n groot evenement te blijven organiseren. Er worden bij de Kroo nog wel vrijwel elk weekend kleinere wedstrijden gehouden. En een 52-jarige man uit Middelburg is woensdag ernstig gewond geraakt bij een schietvereniging in Rilland. De politie vermoedt dat er iets mis is gegaan met het geweer van de man, waardoor het ontplofte en een stukje van het wapen in zijn halsslagader terechtkwam. Het slachtoffer is met spoed naar het ziekenhuis in Rotterdam gebracht en maakt het inmiddels goed. Ze zijn nog piepjong, tieners nog, maar werken al wel een paar uurtjes in de zorg. Het Calvijn College laat leerlingen van de opleiding Zorg en Welzijn op die manier al jong kennis maken met het vak. In de hoop dat ze later voor een baan kiezen in de zorg. Zo, hier heb ik een lijstje. Ja? Er staat eventuele werkjes. Ik geloof dat we het beste kunnen kiezen zodra we binnen in de kamer zijn. Ja, is goed. Deze 2 tieners steken wekelijks de handen uit de mouwen bij de heer Ruijsen in Krabbedijken. Zo kunnen zij alvast kennis maken met het werken in de thuiszorg. Ik had het minder leuk verwacht, maar als je hier komt dan is het wel heel erg leuk. Anders zou je weer les en dit is dan toch wel leuker als les, vind ik. Wat vindt u van ze? Doen ze het een beetje goed? Ja, prima. Prima. Ik had er niet anders dan lof over. Netjes hoor, netjes. Daar moet je niet overheen. Toen ze kwamen te vragen of dat die meisjes konden komen, ja, toen dacht ik, eigenlijk is het niet direct nodig, hè. Want ik heb toch hulp genoeg. Maar ja, voor de gezelligheid, hè. Dat speelt een grote rol, hoor. Het is gezellig als ze over de vloer komen. Ja, inderdaad, ja. Ja, superleuk. Vooral zo het contact met mensen hebben. Vind ik het leukste. Vooral ook spelletjes doen. Ja. Hoeveel mogen we drukken weer pakken? 14. Oh ja. Het is sowieso belangrijk dat jongeren in ieder geval de doelgroep ouderen leren kennen. Wat kunnen ouderen allemaal nog? Hoe leuk zijn ze? Wat kunnen we ermee? En vooral is het ook iets voor ons om daar straks in de toekomst mee aan de slag te gaan. Dat ze gaan kiezen voor de ouderenzorg. Ja, inderdaad. Ja, dat zou natuurlijk heel mooi zijn. Ja. Want ja, dat is ook echt nodig dat er meer mensen in de zorg komen en daar warm voor worden. Ja. Daar ben jij, hè? U bent. Dat weet ik niet. Ik weer. Ja. Meestal gaan leerlingen pas als ze naar het mbo gaan, dit soort dingen leren, stages lopen. Nu doen jullie dit al op een middelbare school. Waarom al zo vroeg? Nou, dat is eigenlijk vooral om ze bekend te maken met de doelgroep. Hè. Wat is nu eigenlijk precies de doelgroep? Maar ook al bij zichzelf te ontdekken van welke kwaliteiten heb ik in mij. Wat past bij mij. Dat helpt hen ook in hun keuze maken voor de toekomst. Op het begin dacht ik, dat is niks voor mij. Want ik was daar niet zo van. Maar nu doordat ik dit zo ben gaan doen, vind ik het best leuk nog. Zit ik nu ook te denken om dit later misschien wel te gaan doen. Ik zit nog te twijfelen, misschien de ouderenzorg of met kleine kinderen lijkt me ook heel leuk. Ik denk sowieso wel iets in de zorg, dat lijkt me heel leuk. Ja. Mooi, hè? Straks weer terug naar school. Ja, jammer genoeg wel, ja. Chemiebedrijf Dow in Terneuzen krijgt een officiële waarschuwing naar aanleiding van het lekken van de kankerverwekkende stof benzeen in de Westerschelde. Het gebeurde eind november vorig jaar. Het chemiebedrijf meldde het voorval pas na 3 kwartier, terwijl het volgens de regels binnen een half uur moet. Daarvoor zijn ze nu dus op de vingers getikt. Een grote tragedie die niemand heeft gewild. Zo omschreef de advocaat van de verdachte wat er zich in september afspeelde op de Ibago Farm in IJsendijken, waarbij een healingsessie een 34-jarige man om het leven kwam.
Maar er zijn ook nog een hoop vragen. Gisteren was de eerste proforma-zitting bij de rechtbank. In de nacht van 24 op 25 september komt rond 3 uur een auto aanrijden bij het ziekenhuis in Oostburg. Er wordt een man binnengebracht die er slecht aan toe is. Na reanimatie wordt het slachtoffer met een traumahelikopter naar Gent gebracht. Daar overlijdt hij. Al snel blijkt dat het slachtoffer onwel is geworden na een healingsessie in IJsendijke, waarbij hallucinerende middelen gebruikt zijn. Het gaat om een 34-jarige man uit Oudewater die een meerdaagse spirituele ceremonie volgde. De politie houdt 3 verdachten aan wegens betrokkenheid bij de dood van de man. Eén van hen, een bezoeker van de healingsessie, is inmiddels geen verdachte meer, maar getuige. De 2 mannen die samen Iboga Farm runnen, worden verdacht van doodslag. Het is echter de vraag of het slachtoffer overleed door de geestverruimende middelen tijdens de sessie of door de cocaïne die hij tegen het advies in voor de ceremonie nam of door geweld. Uit sectie op het lichaam is namelijk ook gebleken dat de man tegen de grond is gedrukt en dat zijn nek is afgeklemd toen hij in bedwang moest worden gehouden omdat hij flipte. Het proces gaat nog zeker tot de zomer duren en er lopen nog allerlei onderzoeken. Dus mag de hoofdverdachte nu, net als de andere verdachten in deze zaak, voorlopig naar huis. De 13 hangbuikzwijntjes die woensdag in Koewacht waren gedumpt zijn allemaal gered. Maar er ging niet van een leien dakje. De medewerkers van kinderboerderij Het Koninklijke Bos zijn 2 dagen bezig geweest. 2 pogingen, maar op zich valt dat best nog mee, vind ik. We hebben een beetje een trechter gevormd naar een paardentrailer toe. En dan zachtjes de trechter altijd maar kleiner maken, totdat ze met heel veel eten de trailer inliepen. En nu moet er voor al die varkentjes natuurlijk nog een nieuw baasje worden gevonden. Wel, ze gaan eerst bij ons op het bedrijf allemaal veilig in paardenboxen gestopt worden. En dan gaan we al onze sociale netwerken aanspreken, sociale media aanspreken, om ze zo snel mogelijk nieuwe eigenaars te vinden voor al die lieve varkentjes. En daarmee is het alweer zaterdag. Ik wens u voor nu nog een hele fijne avond en tot morgen.